De regering heeft de lening van 2 miljard Amerikaanse dollar niet genomen. Hiervoor was er slechts een intentieverklaring ondertekend met een Italiaans bedrijf, nadat NDP-parlementariër Rabinder Permisser afgelopen vrijdag in het parlement hierover gewag maakte, bleek er veel onduidelijkheid te zijn. VHP-parlementariër Aziz Kumar Gayadin zegt dat het gaat om een intentieverklaring van 2020. De verklaring was getekend met als doel de vele schulden van het land af te lossen, zodat Suriname niet direct naar het IMF hoefde te stappen. Want wat er is gebeurd is dat de schuldeisers niet wouden praten, want zij zeggen, give me money, anders if you want to come to I'm going to IMF. En de regering heeft toen gezegd van, ga jullie en kijken jullie naar andere alternatieven, welke mogelijkheden er zijn. En dat was een van de mogelijkheden dat men uitzegt. Maar je kon als staat niet rechtstreeks lenen, dus er moest een vehicle opgezet moeten worden. En dat was die surfing gedachte. Alleen is er natuurlijk bij het opzetten van surfing, laten we zeggen, inmiddels was de wet, comptabiliteitswet, gewijzigd in 2019. Dus ik denk dat daar wat procedurele zaken waren die anders aangepakt zou moeten worden. Dus dat is ter discussie gesteld. Maar dat was een intentieverklaring. Het is niet uitgevoerd. Dus er is geen enkel koopercent gestort. Dat heeft de regering aangegeven in hun verklaring. Maar het was juist, zoals het hier gebracht wordt, alsof er leningen zijn gesloten, dat het nadelig zou zijn voor die samenleving. Terwijl het juist een intentie was om, als dat uitgevoerd zou kunnen worden, om die samenleving te beschermen. Hij geeft aan dat de schuldigen van deze financiële situatie nu het hart schreeuwen en de samenleving misleiden met zulke informatie. De vorige regering heeft een lening van $675 miljoen genomen bij Oppenheimer. Met de manier hoe de schuld terugbetaald moest worden, zou deze regering niet in staat zijn om nog iets te doen voor de samenleving. Zelfs het betalen van lonen zou moeilijk zijn, zegt Gayadin. Dus al met al, wat er gedaan is, wij hebben gezegd herschikken, dus laten we praten met de mensen, die schuldeisers. Laten we praten, laten we dat proberen uit te schuiven naar betere tijden. Mocht het zijn dat olieoperatie hier begint, dan zullen we dat doen. Wij zeggen niet dat we de mensen niet betalen, want het zijn leningen die de vorige regering genomen heeft, dus je gaat moeten terugbetalen. Maar zij stellen eisen en enigszins begrijpelijk, zij willen zekerheden hebben. En daarvoor hebben ze gezegd, wij kunnen met u praten, we kunnen praten over heronderhandelingen, herschikking, maar ik wil zeker zijn dat niet terwijl je bezig bent met mij te praten, dat je economie verder en verder en achteruit gaat. Gayadin zegt dat veel schuldeisers slechts met Suriname wilden werken als ons land met het IMF in zee zou gaan. Op die manier creëert de regering ook zekerheden voor de samenleving.